Een nieuwe week, een nieuwe goede vraag. En dat wil zeggen dat wij een prangende vraag vanuit de bezoekersaantallen gaan beantwoorden. En deze week komt de vraag van Victor Soelman. Trouwens, thanks voor al jullie vragen. Ze waren ontzettend leuk. Maar de vraag die wij gekozen hebben, is er eentje die toch best wel confronterend is. Als je namelijk maar één game zou mogen spelen voor de rest van je leven, welke game zou dat dan zijn? Ik bedoel, we houden van variatie, maar we moeten nu toch echt maar gaan kiezen voor één. Welke game gaan wij tot onze dood spelen? Yes, ook deze week weer een hele chille vraag om te beantwoorden, denk ik. Echt wel iets wat je een beetje zo'n brain teaser. De game die ik voor altijd zou willen spelen. Ja, ik vind het wel lastig, omdat ja, het is toch. Heel veel games gaan op een gegeven moment gewoon vervelen. Zelfs de meest uitgebreide games. Maar ik denk gewoon toch dat ik moet zeggen. Ja, ik denk GTA. En dat klinkt heel een soort van beetje basic, denk ik. Maar het is sowieso open world. Ik wilde sowieso wel voor een open world game gaan, omdat ik dacht ja. In die games heb je vaak toch wel een wereld waar je gewoon in kan blijven kloten. Dus is zo misschien, denk ik, ja, misschien The Witcher, want die heeft natuurlijk ook wel heel veel ja, random dingen die kunnen gebeuren. Maar toen dacht ik me denken, ja, waarom GTA? Omdat ik denk dat ik wel helemaal in die wereld gezogen zou kunnen worden. Zeker ook met online en zo, dat je bepaalde heists heel opnieuw kan doen. En ik heb ook het gevoel dat je bij GTA heel lang kan grinden. En als ik dan iets voor de rest van mijn leven zou willen spelen, wil ik wel iets spelen, denk ik, waar ik echt kan grinden. Omdat als je dat niet kan doen, denk ik dat je heel snel een bepaald doel behaalt. En heb je de game uitgespeeld en dan ga je dat gewoon heel vaak doen. Maar grinden is toch een soort van iets heel vaak opnieuw doen om dan één heel groot doel te halen. En ik denk dat je in GTA 5 een soort van, of GTA Online, dan bepaalde heists gewoon heel vaak opnieuw kan doen. Plus als je bedenkt, stel ik zou dan in 2013 al begonnen moeten zijn, dan is er tot nu toe echt heel veel ja, soort van DLC-achtige shit uitgekomen. Nieuwe races, nieuwe auto's. Je kan nu dit kopen, je kan nu dat kopen. Laatst weer een nieuwe heist. Dan denk ik, ja, dan zou ik denk ik toch wel zo'n heist heel vaak grinden. Wat ik ook in het echt heb gedaan. Omdat je dan geld kan verdienen om weer een jacht te kopen. En dan heb je weer een heel even plezier van, oh, een nieuwe jacht, nieuwe gameplay modus, vet. En dus inderdaad die nieuwe races en shit die elke keer toch weer erbij komen. Dat gezegd hebbende lijkt het me sowieso echt bizar kut om de rest van je leven één game te moeten spelen. Want als gamer gaat dat je toch al aan het hart, omdat je je zo divers mogelijk wil opstellen. Maar ja, als ik één game moest kiezen, dan GTA 5. Deze vraag was voor mij echt super makkelijk om te beantwoorden. Als het namelijk één game is waar ik echt al uren, dagen, jaren in heb gestopt, is dat namelijk The Sims. En het maakt me niet uit of ik nou 1, 2, 3, 4, hopelijk binnenkort 5 de hele tijd moet spelen. Als ik maar aan de slag kan gaan met poppetjes en dan baby's kan maken en mijn crush na kan maken en kan trouwen en dan kan vermoorden en dan gaan het laatste jaar gaan met de buurvrouw en die helemaal uitmoorden en in de fik steken en dat weet je. Elke keer komt er weer een nieuwe uitbreiding en is het niet even een klein dingetje. Nee, ineens heb ik peuters of ineens krijg ik dieren en dan ga ik op vakantie. Dus als er één game is die ik voor altijd zou mogen spelen, dan doe ik dat met heel veel liefde met The Sims. Jee, maar dat is echt een vraag waar je niet vrolijk van wordt. Want als je... Ik ben een best wel een gulzige consument als het gaat om games. Ik doe heel snel, ga ik door mijn games heen, dan ga ik weer snel naar de volgende. Dus ik heb... Ja, afwisseling van spijs nodig. Maar goed, als je dan toch één moet kiezen, ja, dan denk ik dat de game is waar ik over het algemeen de meeste tijd in stop. En dat zijn de Fallout games. Of het nou Fallout 3 is, of New Vegas of 4. Ik vind Fallout games fantastisch, omdat je jezelf er ook helemaal in kunt verliezen. Runner-up zou The Legend of Zelda Breath of the Wild zijn, denk ik. Maar ik denk dat ik dan eerder voor Fallout ga, omdat het gewoon me nog iets langer bezighoudt en ik me nog iets prettiger thuis voel in een post-apocalyptische dode wereld dan in de schitterende wereld van The Legend of Zelda Breath of the Wild. Word blij van. Dus Fallout 4, maar ik hoop dat het nooit gebeurt, want ik heb meer nodig dan dat. Victor, wat een ontzettend leuke vraag. Dit is ook echt weer typisch zo'n vraag dat je denkt van hoe is die niet eerder gesteld? Het is namelijk best wel prangend. Ik persoonlijk als gamer vind het heel erg leuk om te kunnen variëren en om allerlei verschillende ervaringen te kunnen hebben. En daarom is het juist extra lastig om er eentje te kiezen die je tot in het einde der tijden grijs moet spelen. Ik zit dan persoonlijk wel te denken, en ik denk dat veel mensen dit van mij ook wel verwachten dat ik dit nu zeg,
toch Sea of Thieves. Ik bedoel, hij is net uit en dat is misschien ook juist wel weer een beetje gevaarlijk om dan nu te zeggen van dat ga ik helemaal kapot spelen. Maar die game is nog niet af, dat zeg ik ook eerlijk in de review. Er moet nog veel meer komen, maar juist daarom lijkt het me leuk om lang te blijven hangen bij die game. Ik wil meemaken hoe die game groter wordt en hoe die game rijker wordt en hoe ik meer avonturen daarin kan beleven. En ja, dan zie ik het eigenlijk wel zitten om in ieder geval heel erg veel tot in het einde der tijden, tot mijn dood, nota bene, toch te proberen een piratenlegende te worden. Of te kijken wat die game allemaal te bieden heeft en of ik er een of andere lijpe soort van mijn eigen zwartbaard of zo daarin zou kunnen zijn. Ja, lijkt mij op zich wel tof. Maar ja, wel balzy natuurlijk dat ik dan voor Sea of Thieves ga, al zeg ik het zelf. Want het is nog steeds ook een beetje zo van, voor hetzelfde geld wordt die helemaal niet zo uitgebreid zoals we denken. En dan is het misschien helemaal niet zo'n goede game om tot het einde ter tijden te spelen. Maar goed, oké, we gaan er gewoon voor. Ik ben in voor de long ride met die game. Dus ja, als ik één game zou moeten spelen voor het einde van mijn leven, tot het einde van mijn leven, dan wordt het Sea of Thieves. Als ik één game had die ik voor altijd moest spelen, holy fuck, dat is echt een tricky vraag. Maar als ik echt een game mocht kiezen die ik de rest van mijn leven moest spelen, dan kies ik toch, en het is inderdaad een veel voorkomend antwoord, en dat is toch de Dragonborn, de Elder Scrolls, Skyrim natuurlijk. Dan wel, wat ik erbij moet zeggen, is de PC-versie waarbij ik zou kunnen modden. Omdat je gewoon met de mod heb je gewoon veel meer mogelijkheden en uitbreidingen wat je in die game kan toevoegen om het gewoon meer speelbaar te maken en zodat je er gewoon meer plezier in kan hebben. En je kan de game gewoon zoveel uitbreiden met mods. En dat is eigenlijk een van de weinige games, naast online games, dat mensen qua open wereld gewoon echt honderden uren in hebben gestopt. Daarom, ik zelf ook persoonlijk, daarom denk ik ook gewoon dat het een goede optie zou zijn. En omdat ik het ook gewoon zelf een geweldige game vind. Maar met mods kan je eigenlijk zoveel met die game. En tot op heden komen er nog steeds echt patches met lijsten van mods komen op die game. Echt na, hoe lang bestaat die? Sinds 2012 volgens mij. Dat is al zo'n pittige 6 jaar. En er komen nog steeds meer uitbreidingen. Ze hebben nu al zelfs in Skyrim toegevoegd gewoon extra DLC's. En gewoon zijn ze de Morrowind of Oblivion wereld gewoon opnieuw aan namaken in de Skyrim engine. Al in Skyrim aan toevoegen. Dus als ze door zouden blijven gaan met mods, denk ik gewoon dat ik de rest van mijn leven Skyrim ga spelen. Heel simpel en dat gaat toch niet vervelen. Ja, soms verveelt het, maar dan ben je meer bezig met modden en dan wil je gewoon steeds meer. En dan start je het spel op en dan, nou oké, het draait, nog meer mods toevoegen. Net zolang totdat je PC eigenlijk crasht. Maar ik denk gewoon dat ik voor Skyrim zou gaan, want ja, fucking awesome. Dragonborn, come at me. Daar heb je het dan. Alle titels waarvan wij zeggen, nou, die zou ik wel tot het einde van mijn leven gewoon kapot kunnen spelen. Hoe dan ook, we zijn natuurlijk heel erg benieuwd naar jouw antwoord op deze vraag. Welke game zou jij spelen als je nog maar eentje mocht kiezen voor de rest van je leven? En natuurlijk, we hopen dat je net als Victor een leuke, prangende vraag aan ons kan stellen die wij dan volgende week of in een keer een andere keer in goede vraag zouden kunnen beantwoorden. Dat was het voor deze week. Ik hoop dat je genoten hebt van de video. Tot snel en check natuurlijk gamersnet.nl voor alles over games. Natuurlijk ook de titels die we tot in het einde der tijden schijnbaar helemaal grijs gaan spelen. Tot snel!